bovenhoek van de provincie komen we dit bergje tegen. Misschien heeft Wim Burgers ons wel spannende verhalen te vertellen. Hoe ziet hij het als vliegenier of vliegtuigbouwer? Als ze niet in hogere sferen verkeert. Op dit moment. Ah, een goedemiddag. Bent u meneer Burgers? Ja, dat ben ik. Mag ik u even de hand schudden? Dat weet ik niet. Nou, het is al gebeurd. Ik ben Bas van der Zwaan. Wij zijn van de Limburgse televisieomroep L1. Oh. En wij zagen dit bordje in het voorbijrijden. Ja. En toen dachten wij, ja, dat is wel misschien wel, kan wel een interessant verhaal zijn. Bent u piloot geweest? Ja. Serieus? Ja, nou, jouw bol is er niet zo bijzonder over. Nou, Hè? ik denk dat vroeger toch wel echt een jongensdroom was. Vroeger, ja. Nou, en toevallig, nee, ik heb bij Fokker gewerkt met testvliegen en ik heb ook met de KLM gevlogen en ik heb bij de missie gevlogen in Nieuw-Guinea. En ik vlieg hier nog op die zweefvliegclub. Die is waar precies? De zweefvliegclub? Hier in Malden. Oh, net over de grens. U bent niet hier in de buurt? Nee, wij zijn... Jullie zijn uit Zuid-Limburg? Nou, die twee wel. En ik ben weliswaar een Noord-Limburger, maar ik kom uit de buurt van Venlo. Oh, nou ja, dat is nog die kant op. Ja. Ja, dat is een Nee, hier iets verderop, een paar kilometer, je kunt er zo naartoe lopen, bijna fietsen. Ik fiets er meestal door. Er ligt een zweefvliegveld. En dat bestaat al van 1958, denk ik. En daar ben ik inmiddels 58 jaar lid van. Ja. Maar dit bordje is wel grappig, dat heeft mijn vrouw ooit geschilderd. Die is helaas overleden. Maar, maar ik werkte bij Fokker en op een gegeven moment ging het niet zo goed bij Fokker. En uiteindelijk is het ook misgegaan. Fokker is failliet gegaan, ik weet niet wie dat weet. Ja. In 1996. We hebben trouwens afgelopen zaterdag een reunie gehad. Was wel leuk. Om het faillissement te vieren? Nou, nee, allemaal oude collega's weer een keer te zien. Maar Kijk. Ja, sommigen had ik bijna 30 jaar niet meer gezien. Dus dat was wel oké. Ja. Maar in ieder geval, toen zaten we s'avonds wel eens een beetje, mijn vrouw en ik, van ja, wat gaan we nou doen als Fokker failliet gaat? Hè? Dan moeten we iets anders. Ja, en ik had in mijn jonge jaren voor de missie gevlogen in Nieuw-Guinea. En ja, daar had ik best goede herinneringen aan. Dus ik zei, weet je wat, ik begin gewoon ergens in een derde wereldland, begin ik een vliegbedrijfje voor mezelf. En toen hadden we bij ons in de buurt hoe heet dat, waar je spullen kon brengen, een kringloopwinkel van Emmaus. Emmaus, dat was een stichting die ooit opgericht is voor daklozen en zo. Ja. Nou, dat was een hele goede, het Franse initiatief, denk ik oorspronkelijk, maar die zaten bij ons in de buurt en die hadden daar wat gebouwtjes en hadden ze spullen. En dan gingen we altijd een beetje grasduinen. Ik vond er wat boekjes en zij vond zoiets. En daar heeft ze toen mijn naam op geschilderd, dat vond ze wel leuk. En ze zei, nou, dit is onze eerste aanleiding om ons eigen vliegbedrijf te beginnen. Wat is er uiteindelijk van gekomen? Nee, uiteindelijk ben ik bij de KLM terechtgekomen nog, heb ik nog 5 jaar gevlogen. Ja, de 747, dat is een heel groot vliegtuig. Ja. Dus niet dit. Maar ik vond, en uiteindelijk is mijn vrouw helaas overleden in 2012. En wij woonden in Maarsen. Maar ik kom dus uit deze omgeving. Ik ben hier geboren in Nijmegen in de oorlog nog, in 1943. En mijn beetje familie wat ik heb, die woont hier ook in de buurt. Dus toen ben ik hier naartoe getrokken. Ja, daar heb ik nog geen spijt van. Maarsen is bij Utrecht? Bij Utrecht, ja. Ja. Nou, en daar, bij de verhuizing, toen kwam ik dat bordje tegen. En ik denk, ja, ik moet toch een naambordje hebben. Dan hang ik dit maar voor de deur. Nou, en dan weet u nu ook waarom wij aangebeld hebben. Want dat was iedereen die uit de buurt die kent, oh jij bent Wim van het bordje, zeggen ze dan. Wim van het bordje. Maar u heeft het 2 keer het benoemd. Het vliegen voor de missie in Nieuw-Guinea. Ja. Wat deed u dan precies als piloot? Nou, kijk, tegenwoordig heb je allemaal van die busjes, die brengen pakjes rond. Nou, die missie in Nieuw-Guinea, ik ben waarschijnlijk nooit in Nieuw-Guinea geweest. Dat is een groot eiland ten oosten van Indonesië. Irian Jaya.
Ja, inderdaad. Heel goed. Hoe heet het vroeger? De hoofdstad? Weet je dat nou? Hollandia. Maar goed, je hebt Biak. Nou, Even overvraagd. Ja, u bent er geweest, ik niet. Maar in ieder geval, daar is dus ooit voor de oorlog al, voor de Tweede, is de missie, de verschillende geestelijke orders, die zijn daar als missionaris naartoe gegaan. En als je die verhalen hoorde, dat was ongelooflijk. Die werden letterlijk gewoon met een bootje ergens aan de kust neergezet. En ga maar zieltjes zwemmen. Piet, bekijk het maar. En over een jaar komen we eens een keer langs, kijken of je nog leeft. Ja, want die kwamen daar ook onder de koppersnellers. Precies, en, ja. precies. Ja. Jeetje. Ja, Papua's, die liepen daar in mijn tijd ook met die grote peniskogels rond. En zo. Maar toen u dat zei, dacht ik bij mezelf van, bent u dan links en rechts paters gaan droppen met een parachute? Nee. Of Nee, op de meest gewoon brengen. Maar op de meest onmogelijke landingsbaantjes en zo? Precies. Oh, dus mijn hemel. Het was wel sportief. Maar ja, je bent jong en je wil wat. Ja, dan was u... in welke leeftijd was u toen? Toen was ik 26. Ja. En, maar ja, dat is schitterend hoor. Want ja, wat ik zeg, je moest letterlijk... dus het binnenland van Nigeria was gewoon jungle. Dat is oerwoud. Ja. En hier en daar wat grote rivieren. Het binnenland was allemaal bergen. Nou, en daar hadden dus overal die missionaris in de loop der jaren... die hadden daar van die staties gemaakt. En dat bestond gewoon uit een kerkje en een huisje en de rest, ja, hutjes van papa's en zo. Hè? Maar dan moest ik dan, niet dagelijks, maar regelmatig toch wel langs om mijn spullen te brengen. Hè? Want, oh, u vloog ook de proviant en zo? Alles. Brieven? Alles. Ja, met brieven ben ik bijna verongelukt. Hoezo? Nou, was het een bombrief? Nee, we hadden dat vliegtuig wat we hebben, dat was een flink ding. Maar goed, daar hadden ze nog een bak onder gemaakt om extra spullen mee te kunnen nemen. Ja. En opzij zat een deurtje. En die kon je met een paar schroeven vastzetten. En ook weer losmaken natuurlijk. En we hadden altijd post bij ons in een postzak. En die ging meestal ook onder in die bak. Nou, toen moest ik een keer op de Vogelkop, dat is de noordkant van Nigeria, moest ik wat gaan doen. En ik kwam daar aan en die pater stond daar te wachten. En dat kenden ze allemaal al natuurlijk. Hè. Even leuk, even koffie drinken en zo. Een praatje maken, wat gaan we precies doen. Maar een van die papa's die ook stond te wachten, die had kinderen. Die zaten bij de missie in Manokwari op school. En die verwachten brieven. Maar ik wist dat er niks in die zak zat. Dus ik maakte dat deurtje niet open. Ik ben weggelopen, maar hij maakte het deurtje wel open. Dus u wilde vertrekken met die deur open? Nee, helaas was dat maar het geval geweest. Dan had ik het al gezien. Maar hij deed dat deurtje wel dicht. Alleen hij maakte hem niet vast. Nou, dus ik ben gestart met die schroeven los. En toen kwam ik los en toen hoorde ik eronder een geluid. Ik dacht, nou, dat is niet goed. Dat klopt niet. Dus ik ben omgedraaid en weer geland. Ja, toen was het deurtje er al afgevlogen. En ik denk, shit, ja, wat nu? Nou, die bak hadden we eigenlijk niet nodig voor wat ik daar moest doen. Want er moesten allemaal grote zakken en dozen moest ik vervoeren. Die kwamen aan de kust met een schip en die moest ik dan distribueren. Hetzelfde wat FedEx doet en de KP. Ja. Hetzelfde werk, alleen vliegen. Ja, dus ik zei tegen die pater, godverdorie, dan hebben we een probleem. Ik zei, die bak die hebben we eigenlijk niet nodig. Ik zei, heb jij gereedschap, een schroevendraaier en zo? Gaan we die bak eraf halen en dan kan ik in ieder geval het plan wat we hebben... Dat zei u tegen de missionaris? Ja. Of tegen die Papua? Nee, tegen die missionaris. Maar het mooiste, om het verhaal af te maken... Ja. Dan ben ik het niet vergeten. Toen... hij had gelukkig wat gereedschap. Dus toen zijn we al die schroeven waar die bak onder tegen die romp mee vastgeschroefd zat... Los gaan maken? Zijn we losgemaakt. Nou, toen was dat op een gegeven moment bijna klaar. Had ik er nog een paar in laten zitten. En toen zei ik tegen hem, nou moet je even hulp vragen met die pa. Want die stond om te kijken wat er aan de hand was. Want voor hun was zo'n vliegtuig was een vogel. Ja. Heel simpel. Hè? Dat is een natuurvolk. Hè? Die leven echt met het stenen tijdperk, tenminste toen. En die beschouwen zo'n ding als een grote vogel. De grote witte vogel was dat. Nou, maar daar zaten wij aan te prutsen. En op een gegeven moment moest die bak eraf. Dus ik zei tegen die pa, die sprak een beetje die taal van die mensen. En probeer ze eens zover te krijgen dat ze helpen om die bak even vast te houden. Dan kan ik die schroeven eruit. En dan kunnen we die bak naar beneden. Ja. Ja, toen gingen ze met z'n allen eronder zitten en zitten duwen. Die tilden bijna een vliegtuig. Nou, toen heb ik die schroeven eruit gehaald. Maar ze bleven maar drukken. Dus ik zei tegen die pa, dan moet je toch even vertellen dat ze hem laten zakken. Maar dat deden ze niet. Ik zei, wat is er aan de hand? Ja, dat durven ze niet.
maar waarom niet? Ja, maar dat is de buik van de vogel. Die kan je er toch niet afhalen? Zo'n soort verhaal, weet je wel. Nou, en op een gegeven moment... ja, ik zei, we moeten iets doen, anders kan ik niks. Ja. Nou, op een gegeven moment liet hij zo heel voorzichtig zakken, zo'n spleetje. En dan zaten allemaal die ogen zo door die spleet te kijken in de buik van de vogel. En op een gegeven moment hoorde je... woe, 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 woe. Zaten ze allemaal tegen elkaar te joelen en te schreeuwen. En een paar dapperen. En aan de ene kant liet ze hem een beetje vangen. Ja, en toen was de geest kennelijk ontsnapt uit de buik van de vogel. Zo'n soort verhaal. Nou, ding aan de kant gezet. En toen heb ik het programma afgemaakt daar. En de volgende dag hebben we gewoon van een stukje triplex hebben we een nooddeurtje gemaakt. Dat hebben we erin gezet. En toen ben ik weer verder gegaan. U bagatelliseerde het toen ik zei van, u bent vlieger geweest. Ja. Maar u heeft echt spannende dingen meegemaakt. Ja, behoorlijk, ja. Ja, daar kun je wist u het niet? Daar kan je boek over schrijven. Nou, als ik dit soort verhalen nog wel eens vertel, dan zeg ik, waarom heb je dat niet opgeschreven? Ik zeg, ja.